Oké, ander opmerkelijk onderzoeksresultaat. Moeders met dochters opgelet. Tieners die een goede band hebben met hun ouders, beginnen later aan seks. Ja, dat is even een denkertje. Het gaat in het onderzoek van het Erasmus Medisch Centrum in Rotterdam voornamelijk om moeders en dochters. Dus hoe warmer de band, hoe later de dochters seks hebben. Ik voel een vraag aankomen. Nou ja, ik vraag me, hoe zit dat met jou? Want jouw kinderen zijn nog te jong daarvoor. Wat vind jij van zoiets? Ik denk, nou, dat is een gek verband. Nee, helemaal niet. Ik vind het eigenlijk wel logisch. Want? Ik had een hele fijne band met mijn moeder vroeger. Wij konden heel open praten over seks, over verliefdheid, over al dat soort dingen. En ik denk, doordat je er dus zo makkelijk met je moeder over kan praten, dat je dan voorzichtiger bent en dat je goed voorgelicht bent over dingen. Dus je neemt dan ook je tijd. Je hebt niet dat rebelse van ik wil iets uitproberen waar iedereen heel geheimzinnig over doet. Ik was ook best wel laat eigenlijk met... Denk jij dat de gemiddelde leeftijd is dat nu, zonder daar enige goed of slecht aan te verbinden? Want het is natuurlijk altijd goed als het moment daar is. Maar wat denk jij dat de gemiddelde leeftijd is nu dat mensen... Dat vind ik lastig, maar ik geloof dat ik 16 was of zo. Nou, 16,5 is het. Ja, moeders en dochters, houd de band dus warm. Ja.